Ze geven dit weekend heel warm op en heel vochtig en regen. Dat is de reden dat we, terwijl het eigenlijk best wel nat is, nu op grond van 60% afslibbaar, dus met heel veel klei erin, wortel aan het zaaien zijn. En het gaat echt buitengewoon. En wat mij betreft is dat echt een reden om dus zelf een zaaimachine te hebben. Dus precies het goede moment te kunnen pakken. Dat de grond de kluitjes zacht zijn, zodat het mooi fijn valt en mooi toegedekt wordt. En ja, ik ben hier echt zeer tevreden over. Ik ben heel benieuwd hoe het over een week erbij staat. Maar ik denk dat alle wortels gekiemd zijn dan. Nou, het is een lekkere, prachtige dag om wat te doen op het land. Er geven nog steeds veel regen op, maar tot op heden is er nog heel weinig gevallen hier. We kunnen nog steeds doorgaan met de bewerkingen op het land. We gaan vandaag slakkenkorrels rijden, de geplante zaaieien wieteggen. De gezaaide zaaieien moet ik straks branden. Dat vind ik eigenlijk voor de eerste dat ik dat doe. Een beetje spannend werk. Maar het is allemaal om de hele kleine onkruidjes weg te werken. Bij wieteggen werkt dat door de grond te bewegen, dat de hele kleine kiemplantjes van de onkruidjes, dat je gewoon de wortels lostrekt en dat ze heel snel verdrogen. Zoals je op het plaatje kan zien. En bij het branden is het idee dat net voordat de uien in dit geval boven komen, dat je de hele kleine onkruidjes die net met een blaadje van een paar millimeter daar staan, dat je die even verwarmt, waardoor ze ook doodgaan. Zo is bij deze de strijd tegen het onkruid begonnen. Ik ben benieuwd hoe dat uit gaat pakken dit jaar. Momenteel zijn we de wortelen aan het branden. Je ziet hier een voorbeeldje van een wortel, het hele kleine plantje voor, wat net doorkomt, en daarnaast een wat groter onkruidplantje met blaadjes van een paar millimeter. De paar wortelen die boven komen, die verbranden we ook, maar dat nemen we dan maar voor lief. Het is wel precies het goede moment om het onkruid weg te branden. Er staat nu alweer meer onkruid dan gisteren en nog veel meer onkruid wat net boven komt dan bijvoorbeeld net voor het weekend. Dus dit is de timing. Nu moeten we rijden met die brander om niet te veel wortels te beschadigen en het maximale aan onkruidjes mee te nemen. En dat bespaart ons ontzettend veel handwietwerk. Toen we net gingen kijken of het voor de wortelen echt exact het juiste moment was om te branden, kwamen we echt achter een typisch strookteeltfoutje. Namelijk dat deze rug hierachter ook ingezaaid had moeten worden met wortelen. En dat niet gebeurd is. Ik heb de mensen die hier werken echt instructies gegeven dat alles wat gelijk achter de boerderij ligt, dat het keurig netjes moet zijn. Want de mensen die komen kijken, die stoppen altijd hier. Die lopen niet 100 meter verder het pad in, die stoppen hier met kijken. Nou, prompt, hier aan de ene kant was het vorig jaar strookteelt geweest, dus heeft mijn personeel, denk ik 2 weken geleden ongeveer, de mooie groene grasklaverbaantjes die nog een jaar hadden moeten blijven staan, weggevreesd. Dat was een communicatiefoutje en nu vergeet ik dus zelf hier om wortels te zaaien. Dus waar het perfect moet zijn, is het niet perfect. Maar dat is denk ik wel een heel belangrijke les voor mij. Het hoeft ook niet perfect, maar het is wel mooi en het wordt nog steeds prachtig. En ik nodig jullie bij deze uit om bij een van de gelegenheden die we willen bieden komende zomer of van het najaar, het zelf met eigen ogen te komen bekijken. En dan zullen jullie dit baantje ook herinneren en kijken wat er alsnog van terechtgekomen is misschien. Zoals jullie merken maak ik iets minder filmpjes als vorig jaar. Het is ook gewoon best wel heel druk met het werk. Ik wil jullie wel door middel van deze filmpjes op de hoogte houden van het verloop van het seizoen en wat er allemaal bij komt kijken. En als je echt wat meer details wil weten, dan kun je alsnog de film 1 tot 30 van vorig jaar terugkijken. Maar ontzettend leuk dat jullie blijven kijken. Echt ongelooflijk hoeveel reacties ik hierop krijg. En hoeveel mensen eigenlijk vrijwel alle filmpjes gezien hebben. Ik probeer jullie toch een klein beetje op de hoogte te houden van het rijden en zeilen. Maar als het heel druk is, kies ik ook wel eens bewust voor om even niet te filmen. Omdat dan de prioriteit ergens anders liggen en dat gewoon niet past in mijn hoofd. Want het is ook maar gewoon beperkt wat daar in verwerkt kan worden. Zeker nu ik richting de 40.